dat zogen we in tweede instantie het metselwerk. Ja. Maar we reden dus, we hadden net een lekker tas koffie gedronken hier in Tinderen. Ja. En toen reden we hier langs en toen zag ik het spandoek. Maar ik koos niet direct alles in één keer lezen. Ik weer ook in een dag ouder, dus dan heb ik een tweede kans nodig. Ja, zo geht dat. Dus ik zeg tegen Jo van draai de auto even. En toen kwamen we terug en fijn dat wij er zijn voor het huisje van Jasmijn. Ja. Wat is het huisje van Jasmijn? Zullen we dat gewoon met kinderen uit laten leggen? Kinderen die op tv mogen. Oh. Oh, Ja, want dat is, oh ja, ja. dat is het hele eier eten bij, Ja. bij televisieopnames. verhaal. Oh, Ja, dat is ja, veel te ja. ingewikkeld. Ja, ingewikkeld hè? Ja, dat denk ik, zover denk ik niet door. Hè. Nou, Dree, ik denk dat het het heel fijn, want kinderen uit de klas van Dree, die kan het heel fijn uitleggen. Want het is meester Dree. Ja. Meester Dree. En wie ziet gij? Ik ben Marloes. Marloes. Juf Marloes, maar dan ga ik er eerst even iets bij pakken. Jullie hebben alle tijd, heb ik We begrepen. hebben, zoals altijd, hebben we 11 minuten. Oké. Oh Maar jee, 11 pak minuten. Ja. het moment. Maar juf Marloes, Ja. heeft dit dan ook iets te maken met het huisje van Jasmijn? Nee. Nee. Nee, wij werken bij ons op school met thema's. En ons thema was bouw, omdat we gaan verhuizen naar de nieuwe school, waar dat natuurlijk een logisch thema. Ook je gaat toch niet boeten in de deur buiten? Jawel, we gaan tussen de dorpen in zitten. We hebben fusie Tienerhuis-Wolgen en er is een nieuwe school gebouwd bij het sportpark. En daar gaan we volgende week vrijdag naartoe. En ja, thema bouw. En er waren een opa waar een huis aan het bouwen hier in Tienerhuis, die we gaan kijken. En ja, daar hadden cement mee nodig en metselen, ja, dan gaan we ook metselen. Zo werkt dat. Dat wat we zien, gaan we ook daadwerkelijk zelf door. Dus dat is een huis met een balkon, ja, het is een beetje ingestort. En als we het niet weten, dan is het altijd een kunstwerk, dus altijd goed. Ja. Ja, hè? En de kindjes die vinden dat wel cool, denk ik, dat ze gewoon op school mogen metselen. Ja. Nou, dan zijn jullie nog niet achter de school geweest. Oh, ja, dat zei ik ook. Ja, Dat... eigenlijk. Maar ja, daar zien allemaal kinderen, dus Oh, moeilijk. die gaan een 2 aan de hoes toe. Als je dan nog opnames wilt maken, is denk ik ook wel leuk. Ja, dat is de afsluiting van ons thema. Ja, hè? we hebben het thema bouwen gehad. Ja, dat hij zit kan juf het, Marloes Dat net. zeg ik al vertellen. Dan hebben ze achter allemaal huisjes gebouwd. In groepen, Ja, noem het maar gras, hutten. Ja? hutten. En ja, daar zijn ze nou volop mee bezig. Wat Dus, is er nou leuker dan hutten bouwen? ja, dat dachten wij ook. Dus waar kunnen we de kinderen blij mee maken? Ja. Dus een deel van de Hutten dag bouwen. mee bezig te zien. Hè? Ja, hoe leuk is dat? Ja, dan moeten we op gaan passen. Niet dat we dadelijk... maar Ja, nou, Dree zal uitleggen hoe het zit met het ja, huisje van je. dan helpt juf Marloes de kinderen in bedwang. Ik precies. haal de kinderen in bedwang. En, Want die hebben natuurlijk nog eens in de gaten dat iets Je mag je hoeft niet de krantvuur te gaan lezen. Nee, dat gaan we niet doen, dus daarom had ik het even de moer. Maar misschien heb je de krant zelf ook wel gelezen. Dit heeft namelijk ook een tijdje geleden in de krant gestaan. Of er een kind hier in het dorp, wat een heel zeldzame ziekte heeft. Ja. En een zusje van het kind en een broertje van het kind, die zitten hier ook op school. Jasmijn. Jasmijn. Ja. En Jasmijn zit niet op school, die zit op een andere school. Maar daar willen ze hier een zorghoes van achter in de tuin bouwen. En daar zijn ze nou dus volop mee bezig. Maar ja, zoals allemaal met die extra dingen, dat kost natuurlijk een heleboel geld. Ja. Dus wij hebben naar school getocht van, nou, we gaan ook een handje, een steentje bijdragen. Letterlijk en figuurlijk. En we hebben allerlei acties op touw gezet. Een aantal collega's hebben dat gedaan, dat moet ik wel eerlijk zien, dat heb ik niet zelf gedaan, maar een aantal collega's hebben dat gedaan. En nou, we hebben hier bijvoorbeeld in deze straat hebben we een wasstraat gehad. We hebben elders de gelegenheid gehad om met een vieze fiets hier naartoe te komen en dit te laten wassen. Er komen ook rollators, er komen ook scootmobielen. Dus we hebben allerlei voertuigen gewassen. We hebben lege flessen opgehaald voor het goede doel. Nou, zo hebben we een heleboel acties hebben gehouden die ja, toch stiekem een heleboel geld opgebracht hebben. Ik moet wel een beetje het antwoord schuldig blijven hoeveel het precies is. Dat is ook nog niet officieel overhandigd, dus ik denk ook dat het goed is dat ik dat weer weet. Wanneer gaat dat gebeuren? Volgens mij gaat het de volgende week of die week daarna gebeuren. Of de volgende week of de laatste schoolweek.
durf ik niet zeker Dus te de zeggen. papa en mama van Jasmijn, die weten dat ook nog niet? Die weten niet hoeveel, maar die weten wel dat we er volop mee bezig zijn geweest. Maar die weten ook nog niet hoeveel dat het is. Nee. Tenminste, wat ik tot nu toe weet, want ik weet ook niet alles van, moet ik eerlijk zeggen, zien die nog niet helemaal van op de jeugd hoeveel dat totaalbedrag is. Dus, Dan, welke groep heb jij? ik heb groep 6. Groep 6. Groep 6. Dus die zien 9 en 10? Ja. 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 Wat merk je bij jou in de klas van een dergelijk project? Wat voor impact heeft het op de een zeldzame ziekte, een leeftijdsgenootje? Ja, dat heeft natuurlijk wel impact. Het is natuurlijk ook niet iets wat zomaar uit de lucht kunt vallen. Dat is al langer bekend. Maar ja, toen bekend wordt van, hey, we zien van Jasmijn, willen we hier een keer een zorghoes wat toch echt heel erg duur is. Het duurt echt tegen de ton en verder aan. Willen we er gaan bouwen. Maar ja, de gemeente aangeschreven, ja, die kunnen natuurlijk wel iets betekenen, maar dat is natuurlijk lang niet toereikend. Dus ze hebben de deur op 10 rij ook de handen in elkaar geslagen. En we zien ook wat particuliere initiatieven geweest om door geld voor te zamelen. En ja, ons bijdrage is een aantal acties geweest die we uitgevoerd hebben. Ja, zoals de flessen? Flessen, wasstraat, de wasstraat. sponsorloop hier met Zonnehof. Ja, hier zitten wat oudere wordingen. Wat hebben we nog meer gedaan? Daar komen er toch een paar gezichten. Hè? We hebben een flessenactie gehad. Sponsorloop. Sponsorloop. We hebben zelfs nog een veiling. We hebben zelfs nog een veiling gehad van spullen. Een veiling van spullen die de kinderen zelf opgepimpt hebben. Van oude stoelen, oude tafels. Die hebben we op een veiling gezet. Daar hebben ze zelf een website gebouwd. Daar hebben ze een aantal spullen van verkocht. Nou, ook dat geld is allemaal in de grote pot terechtgekomen voor het huisje van Jasmijn. Ja, en wat voor impact heeft dat gehad? Ja, jullie wisten al langer van Jasmijn natuurlijk. Hè? Jullie kennen Jasmijn al veel langer. Hè? Dus Ja, wat dat betreft. wie kent Jasmijn allemaal? Ja, ik heb al wel eens gezien. Ja? Ja, ze kennen ze allemaal. En is Jasmijn lief? Ja. En Zeg eens wat anders, hè? wie van jullie heeft een broertje of een zusje van Jasmijn in de klas? Niemand? Nee? Wel wel gehad. Oké. En was het ook leuk om te doen? Ja. Ja? Om geld in te zamelen voor het zorghuis? Ja. Is er meester Dree? Ja. Meester Dree? Zeggen ze meester Dree? Meester 3. Meester Dree. Meester Dree, is er geen les nu? Nou, Hoe zit het? we zitten nou eigenlijk in het laatste kwartiertje van het opruimen. Het laatste kwartiertje van het opruimen. En wie is er allemaal iets aan het bouwen aan de achterkant? Ja, iedereen, hè? Ja. Met de boormachine kwamen ze net al. Oh ja, akkerboor! En hoe cool is dat? Dat je op school gewoon dingen kunt bouwen, hutten en huisjes en... Daar gaan ze daar nog even filmen. We zijn ze net op tijd, want morgen gaan we het zaken weer. Waar gaan we morgen eigenlijk opruimen? Omdat we naar een nieuwe school gaan. Wij gaan naar een nieuwe school toe. Ja, vrijdag toch? Volgende week, vrijdag, gaan we naar een nieuwe school toe. Dan gaan we naar het nieuwe gebouw tussen Zwolge en Tienrij. Ik dacht volgende week. Dan gaan we de spullen al naartoe brengen dan. Dinsdag zetten we er al in. Ja, dus die week daarna pas. Ja. Maar de volgende week gaan we de spullen daar naartoe brengen. En dan, ik weet niet wat ze met dit gebouw gaan doen. Wat denken jullie? Ik denk de grond gaan slopen. Ik denk het wel. Hè. Ik denk dat niemand meer iets mee wil of kan doen. Ik denk dat het met de grond gelijk wordt gemaakt. Ja, ze En gaan dan hier worden er huizen gebouwd. Denk ik hoor. Misschien kunnen jullie dan de oude stenen meenemen en dan gaan jullie bij de nieuwe school daar wat dingen van bouwen. Gaan we verder met ze. Ja, wie heeft een van jullie toevallig hier iets mee gedaan? Wij zijn Nee? de kinderen van groep 4 en 5 Groep 4 en 5. die hier gemetseld hebben. Heb jij gemetseld? Heb jij toevallig gemetseld hier buiten? Nee, hè? Nee. Hoe, die vindt het wel spannend, hè? Ja. Hey, misschien zit Jasmijn of
de papa van Jasmijn straks wel te kijken naar deze uitzending. Dat zou best kunnen. Willen jullie Jasmijn nog even de groeten doen? Of zwaaien? Of schreeuwen? Doen we? Ja. Hey! Duif. Hoi Jasmijn! Duif. Of zeg nog één keer wat er op het spandoek staat. Fijn dat wij er zijn. Fijn dat wij er zijn. En luister naar Jasmijn. Kijk. Oké. En dan wil ik nog heel graag zeggen dat ik namens ons drie, maar eigenlijk namens L1, dat wij enorm trots zijn op jullie. En de meester en de juffen, dat jullie dit gedaan hebben. Want dat is echt heel bijzonder. Dus applaus voor jullie. En applaus voor jezelf, dat mag ook.